wel goed uit. Lekker verse groene zoet, toch? Wauw. Die gaat er zo nog beter uitzien. Er komen verse kruiden aan. Klaar. Boerenkool. Dat is wel leuk, hè? Boerenkool voor de winter. Boerenkool, spruitjes. Spruitjes hebben we net allemaal opgegeten. Boerenkool, fantastisch mooi. En hier staan nog wat kruiden. Een beetje celie voor in de soep. En ik pluk even de kelver. Zelfde bij. En hier plukken jullie altijd gewoon uit je eigen tuin? Ja. Hier bliksem, of selderij, bladselderij. En kelver. Nog een beetje venkel doordoen. Ja, lekker. Dit is de venkel? Nee, dit is kerfel. De kerfel. Ja, kerfel. Kerfel, venkel, bladselderij. Lekker een warme stokbrood erbij. Ja. Oh, dit ziet er wel heel mooi uit. Ja, een bouillonblokje van de Jumbo, een beetje water, verse groenten, verse kruiden uit de tuin. Ja. Het is zo gepiept. Ja. En lekker en gezond. En ja. Goedkoop volgens mij. En goedkoop, ja. Echt heel lekker. Hey. Mag ik nou hier even doen? Wil je vos? Oh, hij is erg lekker. Ja? Ja, een hele goeie. Ik heb de mond gewoon er nog vol van. Je moet een beetje karamelliseren. Boter, suiker, appel. En dan gewoon de warmte moet even zijn werk doen, hè? En dit is het dan, het eindresultaat. Zuurkool, gekarameliseerde appel, chili con carne en groentesoep. Nou Martin, je hebt het goed gemaakt. Ik zeg wel we, maar eigenlijk heb ik helemaal niks gedaan. Nou ja, we hebben het voedselpakket even goed aangepakt. We zijn begonnen met de zuurkool natuurlijk, daar zou je mee kunnen beginnen. Lekker in de winter. Groentesoep. De chili con carne, op zijn Nederlands, met zilveruitjes en een augurkje, lekker fris. En de appeltjes calvados met krokante rijst. Het is een feestmaal volgens mij. En we eindigen met, er zat een pak melk in, dus deze tijd van het jaar, warme chocolademelk. Chocoladeletter heeft iedereen gekregen waarschijnlijk met Sinterklaas. Dus ik zou gebruiken in de chocolademelk. Bedankt! Bon appétit en bon Noël! Lekker! Nou, dat was echt een waanzinnig lekker eten. Morgen is alweer de laatste dag. En dan is het klaar. Nou, met deze volle maag kan ik in ieder geval weer even de dag doorkomen.